Vandaag wil ik met jullie de 5 tips delen die ik eigenlijk door het te doen, door fouten te maken, want je zal zien dat ik enorm veel, of enorm, toch een aantal fouten heb gemaakt. En dus die wil ik met jullie delen. En ik heb die gegroepeerd in 5 verschillende. Een eerste tip begint al met de planning. Een vraag die je moet stellen is, wat wil je gaan fotograferen? Je kan in de zoo enorm veel gaan fotograferen en enorm veel tijd verdoen. En dus je moet op voorhand bepalen, wat wil ik doen? Ik had geen enkel doel. Ik wou wel zeker de vogelshow zien, maar voor de rest had ik eigenlijk geen doel. Gewoon gaan verkennen en van alles wat foto's gaan trekken. Maar uiteraard, het is heel belangrijk om te weten wanneer op de dag ga ik bepaalde dieren gaan fotograferen. En wat zijn de voedertijden en de showtijden en dergelijke meer. En daar liep het bij mij al tamelijk wat mis. Want zoals jullie zien hier op de foto van de rode panda, ja, die lag op het moment dat ik daar passeerde gewoon zijn dutje te doen. En natuurlijk, ja, dan kun je daar niet spectaculaire foto's van nemen. Ook weersvoorspellingen zijn heel belangrijk. Ga je met heel veel licht te maken hebben, met zon, noem maar op. Dus dat gaat ook een beïnvloeding zijn op je materiaalkeuze en zeker ook op je camera settings. Maar terugkomende op die shows, zoals ik zei, ik wou de vogelshow doen en ik was eigenlijk, ik had de afstand een beetje onderschat. Hè. Men kijkt op een kaartje en denkt van, oh, binnen 10 minuten ben ik er wel. Uiteindelijk kwam ik eigenlijk 5 minuten te laat voor de vogelshow. De arena, om het zo uit te drukken, waar de show plaatsvond, was reeds afgesloten. Ik mocht er niet meer binnen, dus ik mocht aan de buitenkant blijven staan. Gevolg is, ik stond daar al wat opgejaagd, zenuwachtig. Ik stond eigenlijk niet zo denderend om foto's te gaan trekken van heel dichtbij. Hier zie je rechtsbovenaan de uil aanvliegen. Je ziet het volk zitten. Ik had er natuurlijk liever tussen het volk zelf gezeten om nog betere opnames te doen. Maar ook 10 minuten op voorhand in de show komen is belangrijk om ook je instellingen te gebruiken. En waarom toon ik de linkse foto? Ja, daar gaat er tamelijk wat mis in het autofocus systeem van de camera. Je wilt die panning doen, het volgen van de vogel. Dat is normaal, na wat oefenen is dat te doen. Maar mijn autofocus stond eigenlijk niet goed en ik bespreek dat straks bij de camera settings. En dan heb je natuurlijk een aantal blurry foto's. En ik heb zo'n goede 100 foto's van de totaal 500 foto's die ik die dag getrokken heb. Heb ik 100 foto's getrokken van vogels, van de vogelshow. En ik ben daar echt teleurgesteld omdat ik eigenlijk niet zo van die schitterende foto's heb gehad. Zeker niet vogels in vogelvlucht in feite. En dus rechts onderaan die uil die dan tussen het volk kwam zitten, die had ik mooi in beeld. Die keek recht in de camera omdat ik daar aan de ingang stond. Dus een goede voorbereiding, en dat geldt voor alles, zo in landschapsfotografie, oh, noem maar op. Maar zeker ook hier is het heel belangrijk om je voor te bereiden en toch niet te onderschatten de afstanden enzovoort, dat je zeker op tijd bent en je nog wat testshots kan doen. Een tweede tip is natuurlijk de materiaalkeuze. Zeker voldoende accu's. Zoals ik zei, ik heb er een hele dag van 's morgens vroeg toen het park open ging tot 's avonds laat foto's getrokken. En dus voldoende accu's en een SD-kaart was voor mij geen probleem, maar ik had wel een reserve bij. Zorg dat je dat voldoende bij hebt, dat spreekt voor zich. Ik heb van in begin de telelens gebruikt, de 55-250 is dat denk ik bij mij, om echt te gaan inzoomen, omdat ik ook op het kleine plannetje al zag dat het dus wel grote kooien zijn, dat je grote afstanden moet overbruggen, maar ook heb ik daarvoor geopteerd om zo eigenlijk beter te kunnen inzoomen en ook de depth of field, de scherpte, diepte eigenlijk te gaan bepalen. Een zonnekap
is altijd praktisch. En de polarisatiefilter heb ik niet gebruikt, maar dat kan je in bepaalde omstandigheden wel gebruiken. Als je met overcast blauwe hemel zit, dat je toch nog iets meer kleur krijgt. Of bijvoorbeeld in de aquariums en waterpartijen zou je eigenlijk de glare, de glans eraf kunnen nemen met de polarisatiefilter. Ik heb het niet gebruikt. Het belangrijkste is de telelens. Nu, ik heb ook achteraf de groothoeklens gebruikt, maar daar kom ik straks op terug. Hier zie je de witte uil die zich uitstrekte in zijn kooi. Trouwens, deze foto's zijn ook allemaal zichtbaar op Instagram. Uiteraard ga je met de telelens heel sterk inzoomen, ook om de compositie te kunnen bepalen, om een aantal zaken buiten het beeld te halen. En eerlijkheidshalve moet ik zeggen hier in de rechtse foto dat ik toch een aantal bladeren heb extra gekloond om hier het pad en de omheining weg te moffelen in feite. Daar stond ook iemand. En volledigheidshalve zeg ik er nog bij dat hier nog een aantal ijzeren buttons waren. Die vond ik mij te veel afleiden van de gorilla. En dus in feite die heb ik ook weggekloond zodanig dat het minder opviel. Ik zou eventueel nog de rots kunnen klonen, maar dat heb ik niet gedaan. En hier kon je bij deze nijlpaard kon ik de vraag stellen van, ja, ik heb nu wel een mooie reflectie, maar zou ik met een polarisatiefilter een ander effect, een beter effect hebben gevonden? Tip nummer 3, de camera settings. De camera settings zijn voor mij altijd moeilijk om te communiceren. Heeft eigenlijk ook weinig zin om te zeggen welke ISO-waarde heb ik gebruikt, want alles is afhankelijk van licht en omstandigheden. Als je binnengaat in de serres of in de aquaria, dan zit je al sowieso met hoge ISO-waardes. Dat is afhankelijk van de situatie. Maar in ieder geval, en het merendeel van mijn foto's, ook landschapsfoto's, trek ik allemaal in aperture priority, om juist die depth of field, die scherpte, diepte te gaan bepalen. En hier wil ik echt focussen op de dieren en minder de achtergrond en de achtergrond blurry maken, zodanig dat je die ketting, die omheining, eventueel niet ziet of gemakkelijker kan wegmoffelen in post-production. Shutter speed heb ik een paar keren moeten gebruiken. Ook bij de vogels heb ik shutter speed gebruikt om toch te bepalen wat je wil zien in de foto voor sterk bewegende dieren. Maar uiteraard hier de zebra's, die heb ik eigenlijk in gewone aperture modus gezet met de ISO op auto, zodanig dat je toch goede shutter speeds krijgt. Wat heel belangrijk is, vind ik toch, zeker de burst modus, zoals bij portretfotografie, dat je verschillende foto's na elkaar krijgt. Als je autofocuspunt toch niet zo helemaal scherp is of niet goed afgesteld is, dan kan je toch op zijn minst een aantal zaken, kan er toch een foto bij zitten. En wat ik ook fout deed bij de vogelshow was de servo autofocus. Zoals jullie weten kan je dat instellen, ofwel ga je één keer een punt scherp stellen, maar je kan ook autofocus servo, noemt dat bij de Canon, instellen, zodanig dat eens dat je je scherpstelpunt hebt ingesteld, dat die constant dat punt gaat opvolgen. En dat is natuurlijk ideaal bij dieren, als die bewegen, als die maar ook een paar centimeter bewegen ten opzichte van je lens, dan krijg je al onscherpe beelden. Wel nu, met de servo autofocus kon dat opgelost worden. En vandaar dat ik van die 100 foto's misschien een tiental scherpe foto's, echt scherpe foto's heb gehad. En dat was mijn grootste teleurstelling, maar de grootste les die ik geleerd heb. En manual focus in bepaalde situaties, daar is duidelijk. Hier toon ik de zebra's. Je moet soms ook geluk hebben door de burstmodus te doen. Ze beginnen op een zeker moment wat te spelen en je staat klaar en je trekt de ene foto na de andere. Ik toon er hier maar een viertal, maar ik had er een hele reeks en ik heb er dan ook ene uitgekozen om te zien van wat kan ik er mee doen.
zeker een beetje geluk speelt ook mee. Je staat daar, je moet heel snel reageren en je hebt ook vaak niet de tijd om je compositie soms aan te passen. En achteraf heb je dan spijt dat je bepaalde zaken in beeld hebt. En dat brengt mij tot de tip nummer 4 rond compositie. Mijn bedoeling bij compositie was juist om zoveel mogelijk de natuurlijke elementen in beeld te brengen. Zodanig dat je eigenlijk niet de indruk krijgt dat je in een zoo rondloopt en foto's trekt. Dus vandaar ook die groot diafragma, dus een kleine f-waarde. Zodanig dat je een blurry achtergrond krijgt om eventueel dingen weg te steken. Maar ook opletten in je compositie dat je bepaalde zaken doet. Uiteraard in een leeuwenkooi, ja, als de omheining er nu is, ik heb foto's van olifanten met een betonnen achtergrond en traliedraad, ja, die kan ik niet wegnemen. Het is en blijft een zoo. Maar uiteraard het inzoomen, vandaar het nut van de telelens en veel cropping doen, helpt om mooie beelden te krijgen. En zoals bij alle fotografie met dieren, ga op ooghoogte zitten, ga door de knieën. Hier in de serre was heel mooi met de flamingo's en andere vogels. Liepen vrij rond, dus je zat niet met die omheining om tussen jou en het dier. Maar hier heb ik dus een voorbeeld genomen van die flamingo. Heel laag op mijn knieën gaan zitten, scherp ingezoomd met een f-waarde denk ik van 2.8 of 3.8 maximum ingezoomd, dat mooie lichtinval. En nee, de ogen zijn niet speciaal nabewerkt, de ogen waren dicht en doen een beetje spooky-achtig. Ik ben heel tevreden van deze foto. Laat maar weten in het commentaarveld of jullie het eens zijn met mij. Maar dergelijke foto's kan je dus met enkel een groot diafragma. En eens dat je natuurlijk geconfronteerd wordt met draad of met bijvoorbeeld glas of aquariums, dan ga je zo dicht mogelijk bij die bedrading staan en probeer je te focussen op het dier en liefst nog op zijn ogen. En dat doe je ofwel als je autofocus het niet lukt, omdat de draad soms interfereert, dan ga je manueel gaan scherpstellen op het beest en dan krijg je ook al goede foto's. Maar uiteraard, je moet altijd oppassen voor weerkaatsing. Of in aquariums, zoals ik meegemaakt heb, er waren oktober, er was gelukkig niet zoveel volk, maar er waren heel veel schoolklassen. En ja, in aquariums heb je al het feit dat er handen op het venster staan, dan de vensters zelf al zeer mat aanvoelen. Of dat je weerkaatsing hebt van het gele hesje, dat naast niet die stakers, maar mensen met regenkledij of met hele felle kledij en die weerkaatsen op het glas. Daar moet je natuurlijk voor opletten. Ook je eigen weerspiegeling moet je opletten dat je dat niet mee fotografeert. Hier heb ik een niet nabewerkte foto van, ik denk dat het een soort kwallen zijn. En daar zie je natuurlijk rechtsbovenaan de verlichting van het aquarium zelf en de weerkaatsingen en dergelijke meer. Uiteraard, dat zijn zeer speciale foto's, hele moeilijke omstandigheden. Ik ben daar heel tevreden van. Ik heb er een hele reeks van. Ondanks het feit dat het hele hoge ISO-waarden, krijg je toch iets spacey, iets ja, ET-achtige zaken. En die weerkaatsingen en dergelijke meer, ofwel krop je die weg, ofwel ga je dat wegmoffelen in Affinity Photo of in Photoshop. En rechts onderaan zie je, ofschoon dat die net boven de watergrens zit, dat er toch wat weerkaatsing is door het glas, maar op zich stoort me dat niet hier rechts onderaan, omdat je toch de indruk krijgt en zo de indruk genereert ook de werkelijkheid van de foto is genomen van iemand die juist aan de watergrens zit. En laten we eerlijk zijn, we hebben nog altijd nabewerking mogelijkheden. Hier zie je, deze krokodil lag juist in onder de waterspiegel.
Dus die zit volledig onder het water. Maar ik vond dus dat dit hier, dat lichte gedeeltes in de foto trekken nu eenmaal het oog aan. En die bladeren, dat mij te veel stoorde. Ook hier die luchtbellen en het vuil op het venster storen mij. En dus heb ik een 16:9 crop gedaan, wat dodgen en burnen, iets donker gemaakt, zodanig dat de volledige focus eigenlijk op de snavel van die krokodil, die bek en zo mooi kleuren en de textuur naar boven komt van de huid. En heb ik hier eigenlijk eenvoudigweg ook wat gekloond en gekropt, zodanig dat je niet afgeleid wordt door de achtergrond. Ik weet, je kan zeggen van de foto moet perfect uit de camera komen. Dit zijn nu situaties waar ik zeg van hier is niks mis mee om te doen, naar mijn mening. Laat het weten in jullie, in het commentaarveld, wat jullie ervan denken. En tot slot de laatste tip, tip nummer 5. Het gaat meer dan over dieren. De Zoo van Antwerpen is een heel oude zoo, heeft veel architectuur, heeft weer andere zaken te tonen en te bieden. Ook hier in Paradisa, je waant je soms in een heel andere cultuur, in een heel ander werelddeel. Dus je kan foto's gaan trekken van architectuur of wat ik noem straatfotografie, heb ik niet gedaan. Maar je kan de interactie tussen mens en dier gaan fotograferen. Leuke beelden gaan schieten van kinderen die interageren met de dieren. Dat kan allemaal. En ik geef er hier een aantal voorbeelden van dat je in Paradisa kan vinden. Dat je je echt waant in een ander werelddeel. Ik ben op vakantie geweest, zie je wel, naar Tibet bijvoorbeeld. Niemand zal me tegenspreken, maar eigenlijk is het in Mons opgenomen. Vandaar dat je voldoende accu's moet meenemen, dat je voldoende SD-kaartjes moet meenemen om zoveel mogelijk foto's te schieten. En uiteraard, deze foto's heb ik dan niet meer met mijn telelens gedaan, maar heb ik gewoon met de kitlens geschoten of zelfs met de 24 mm een paar keren geprobeerd. Ik liep er met mijn volledige tas op. Ook slecht voorbereid. Nu weet ik dat ik al mijn cameramateriaal niet hoef mee te brengen. Ik had geen statief mee, maar ik heb dit niet expliciet vermeld bij het cameramateriaal. Maar dat kan je uiteraard doen als je bepaalde foto's gaat willen trekken. Ik zag bijvoorbeeld een aantal fotografen aan de kooi staan van de apen en de gorilla's. En die staan er bijna een halve dag met telelens en statief klaar om prachtige beelden te trekken wanneer de dieren actief worden. Ik heb dat niet gedaan, maar dan nog had ik te veel cameramateriaal. Dank je voor te kijken. Ik hoop dat jullie het een leuke livestream / vlog vonden. Laat het zoals gezegd in het commentaarveld na, want ik weet niet of de commentaren hier in de livestream of dat die ook bewaard worden. Maar in ieder geval een duimpje omhoog, commentaar geven en het delen en abonneren. Bye for now.